Spreek ze één voor één aan, trek ze aan hun kraag letterlijk die auto uit en laat ze maar uitleggen hoe ze aan die auto van 80.000 euro komen. Ja Bart, een paar maanden geleden stonden jij en ik hier ook op de parkkade in Rotterdam. Omdat er heel veel overlast was vanwege straatraces. Er is in de tussentijd niet zo heel veel veranderd. Nee, nou ja, de straatraces, dat is ietsje minder geworden. Omdat er eigenlijk op nog dezelfde dag dat wij er stonden, dat er drempels zijn aangelegd en zandzakken zijn neergezet. Ja, je kan zandzakken neerzetten wat je wil, je kan drempels neerzetten waar je wil. Maar problemen verplaatsen zich en dat blijkt nu dus ook. Het lijkt bijna de herhaling van zetten. Zoals met de invalide parkeerplaatsen hebben we hier een groot probleem met overlast van auto's. Bewoners kunnen niet slapen, ondernemers hebben er heel veel last van. Hier verderop zit de ballentent. Mensen durven er amper een broodje bal te komen eten, want ze zijn gewoon bang dat iemand de voorpui inrijdt. Ja, dit is gewoon bizar. Het probleem vond zich eerst hier plaats, dus echt ook voor de ballentent. Ja. Toen hebben ze besloten om drempeltjes te maken en overal van die bordjes neer te zetten. Maar nu heeft het probleem zich een paar honderd meter verderop verschoven. Daar moeten ze wel een beetje op letten, moet ik zeggen. Ja, weet je, ik ben zelf ook wel iemand die graag een beetje hard doorrijdt. Ja. Ja, maar ook in een veel te dure auto? Wat voor auto rij je eigenlijk? Nee, gewoon een lekker Citroën C5. Ja. Simpel, toch? Ja. Het viel me op met die heuvels daar, hoe hard ze er overheen gaat. En ik denk, wat een gekke zijn dat ook. Als ze er overheen zijn, dan geven ze een dot gas. Ik weet niet wat ik meemaak hier. Gierende banden, harde muziek. Echt tot diep in de nacht. De mensen die daar aan de overkant wonen op de Mullerpier, die liggen daar gewoon van wakker. Ze kunnen nog zwaardere drempels neerleggen of wat dan ook, maar ik denk dat toch meer tot de politie daarop moet letten. Hè. Dus echt aanhouden en eventueel waarschuwingen en dan bekeuringen. Pak die gasten gewoon zelf persoonlijk aan. Als er hier 30, 40 auto's staan, prima, ga daar met een even grote hoeveelheid politieagenten op af. Spreek ze één voor één aan, trek ze aan hun kraag letterlijk die auto uit en laat ze maar uitleggen hoe ze aan die auto van 80.000 euro komen. Je zegt hangjongeren, maar beschrijf ze eens een beetje iets specifieker. Ja, jonge gasten in veel te dure auto's. Dat is eigenlijk, en dan heeft iedereen daar wel een beeld bij. Zij denken dat het super stoer is en ik vind dat ontzettend kansloos. Dat zie ik vaak genoeg, die races. Dat vind ik juist tof. Ja, ik ben ook wel iemand die graag doorrijdt, vooral als je een beetje haast hebt. Ja. En ja, dan zijn die heuveltjes best wel heel vervelend. Ja, dus eigenlijk ligt het probleem niet bij de mensen die te snel rijden. Het probleem ligt bij de heuveltjes. Ja, vaak wel, ja. Dit moet gewoon afgelopen zijn. En als je graag wil racen, circuit Zandvoort is altijd geopend.